Vandaag gaan Jesse, Giel en ik weer verstoppen in Minecraft Hide and Seek. We spelen niet zomaar Hide and Seek, maar dit keer weer als kleine spelers. En ik wil deze mensen bedanken voor het abonneren op mijn kanaal. Ben je nou nog niet geabonneerd op mijn kanaal met dat belletje aan? Doe dat dan nu en wie weet krijg je misschien wel een shout-out in de volgende video. En zouden wij de 2500 likes kunnen halen op deze video? Want de vorige keer drukten jullie massaal op dat blauwe duimpje, dus heel erg bedankt daarvoor. Anyway, laten we maar eens kijken of we Jesse en Giel kunnen vinden. Oké, jongens, het is dus weer tijd voor een verstoppetje. Ja, maar we gaan het weer in het klein doen. Ja, ja. Ik heb er zoveel zin in, jongens. Jesse heeft ook heel veel zin al. Ja. Oké, okay, Giel, jij mag beginnen met zoeken. Dus ik zou zeggen, ja, heel veel succes. Je mag overal hier kijken, ja? Doei. Ja, is goed. Oké, doei, Giel. Doei. Oké, Jess, wacht. Waar gaan we verstoppen? Het is echt gigantisch groot. Ja, ik weet het niet. Kijk, hier is allemaal rood tapijt. Misschien kan ik daar gebruik van maken. Oeh, maar... misschien kun je daar wel achter zitten. Oeh, er zitten hier allemaal emeralds. Waar? Ja, hier. Die heb ik nu net opgepakt. Die dankjewel, Santino. Je bent net zo groot als die maar we moeten verstoppen, Santino. We moeten Ik weet het. Oké, wacht. Ga jij in die kamer kijken of daar iets is? Ik ga hier kijken, ja? Ja, is goed. Ik heb een goed idee. Ik heb een heel goed idee. Oh ja, heb je een goed idee? Ja, kom maar kijken. Ik ben zo benieuwd. Moet wel een goede plek zijn, want ik weet dat Giel relatief goed kan... Wacht, waar ben jij? Ja, kan je me niet vinden? Oh, hier ben jij! In de bloempot! Nice. Oké, ik ga even kijken, want bij ons heb je een badkamer. Misschien ga ik daar even kijken. Oh, je hebt hier ook een badkamer. Oeh, kom, we gaan in dezelfde kamer, dat is leuk. Ja, gaan we in dezelfde kamer? Ja. Wacht, kun je mij hier zien? Wacht, ik kom even controleren, hoor. Hallo, ja. Santi... Wow, wat? Dat zie je niet, hè? Wow, okay, wat? Oké, je zit echt heel goed. Oké, dat is goed. Ga jij weer terug naar je bloempot? Ja, ik zit weer in mijn bloempot. Dan ben ik heel erg benieuwd of Giel ons gaat vinden. Sowieso niet. Jongens, kom eraan. Oh, je gaat ons echt niet vinden, Giel. Je lacht echt op zo'n manier of dat ik nu al voorbij ben gelopen. Nee, maar je gaat ons gewoon niet vinden. Ik heb zo'n goede vertrouwen in waar Jesse en ik zitten. Oké, jullie zijn natuurlijk hartstikke klein, hè? Potverdorie, echt. Ik ben hier in een ruimte met allemaal stoelen en dan zou gewoon iemand hier zo op een zo'n stoel kunnen zitten. En ik kan er langs lopen, maar ik zou het niet zien. Ja, het zou kunnen, Giel. Onder de stoel, op de stoel, in de stoel. Het kan allemaal. Ik zou maar beter zoeken, want dit ben je niet heel warm. Okay, Jesse, hij gaat ons echt nooit vinden. Hij zit niet eens goed. Hij zit niet eens op de goede verdieping. De goede verdieping zit hij niet eens. Oké, bedankt voor de tip. Dat kan best wel helpen. Nu zit je wel op de goede verdieping. Of misschien liegen we wel. Dat kan natuurlijk ook. Hallo, iemand in het bad of zo. Wat? Wie is er zo aan het lachen? Ik vertrouw dus echt helemaal geen zelf. Ik ben niet aan het lachen, hoor. Je zegt gewoon bad heel erg grappig. Ja. Hallo, Giel. Onder dat bed zou echt een topplek zijn, gek. Oh, dat is ook goeie geweest, Jesse. Oh, even... Echt, hè? Oké, dus daar zijn jullie niet. Giel, wil je weer even het licht aanzetten? Want ik ben een beetje bang in het donker. Oké, in het donker. Zou je ervoor dan even de wc willen doorspoelen, Giel? Want het stinkt hier. Wat zeg jij nou weer? Ben ik al in jouw kamer geweest of zo? Tiro's, hij snapt gewoon niet de tips, hè? Nee, echt. Giel, je zet in het donker. Je zet net een licht uit in die kamer. Zet ik een licht uit? Ja, doe die hendel maar over rechts. Oh ja, ik zie er hier een. Hier. Ik ben gevonden. Nee, ja, ik zie je in die plan. Dat was wel echt een hele goede plek, Jesse. Ja, toch? Oké. Wie zegt er nou, oh mijn god? Dat is echt zo'n teken van jou. Lopen weer naast me. Ik zei je nog, je moet even die badkamer, je moet even die wc doorspoelen. Want het stinkt hier echt heel erg. Wc doorspoelen? Ja, zit jullie op dezelfde kamer of zo? Wat is dit? Ik heb net even een poepje gedaan, Giel. Dus bebe, ik doe het licht maar voor je aan. Zo op de wc. Jesse's rol was net zo groot. Huh? Jij zit hier achter. Ik zie je. Nee, helemaal niet. Je zit hier achter. Je zit hier wel achter. Hier. Ik heb je gevonden. Oké, lekker, Giel. Op naar de volgende. Oké, Jesse, sinds jij de eerste bent die net gevonden is, mag jij nu gaan zoeken in het prachtige schuur. Oké, ik wil zeggen, heel veel succes, ja? Ja, doei. Oké, doei. Giel, luister. Waar gaan we zitten, Santino? Luister, we kunnen hier gaan zitten, maar daar zit ook een hele grote graanveld waar we kunnen gaan zitten. Dat is wel waar, maar ik probeer gewoon ergens tussen het trappetje te komen of zo. Iets in die richting. Dit is een ziek goede plek, Santino. Kom naar mij toe. Zit je goed? Kijk, hier. Als ik hier ga zitten. Deze is echt ziek. Holy shit. Als Jesse jou vindt. Dat kan echt niet. Nee, dat kan niet. Dat is niet mogelijk. Ik wil naar boven. Ja, dat graanveld is denk ik wel een beetje te makkelijk. Ik wil wel even zien waar jij gaat zitten, Santino. Jij hebt zo'n goede plek. Ik moet echt eventjes wat beter gaan verzinnen. Je moet echt van die kleine gleufjes vinden. Daar moet je gewoon tussen gaan zitten. Ik weet het. Maar er zijn hier echt amper kleine gleuven, Giel.
Waar zou ik kunnen zitten? Waar zou ik echt serieus kunnen zitten? Echt goed. Hier bij de Wii. Hey, trouwens, dat is helemaal geen goede plek. Wacht, zit ik hier goed, Giel? Zit ik hier? Waar ben je? Je ligt zo Ja, daar zit jij echt perfect, ouwe. Oké, ik ga hier zitten. Ja, ga jij naar dat ene plekje van je. Ja. Oké, heel veel succes, Giel. Ja, dankjewel. Oh, ik kan mijn plek niet meer vinden. Waar was ik ook alweer? Het zit beneden, bij de hooibaan. Ik heb hem. Veel succes, Giel. Ik hoop echt dat Jesse ons niet kan vinden. Jij ook veel succes, Santino. Oké, kom maar aan. Hallo. Hallo, Jesse. Dit ziet er van binnen zo raar uit. Het zijn over van die kleine gleufjes. Jullie zitten sowieso in een heel klein gleufje. Jesse, je gaat ons echt nooit kunnen vinden. Echt nooit. Ja, echt wel. Echt zeker wel. Hoe dan? Hoe heb je dit gedaan? Nee, joh! Dit is letterlijk de eerste waar ik kijk. Oh, ja, maar jij hakt ook gewoon dat blok weg, Jesse. Waarom doe je dat nou? Ja, anders kan ik het niet zien, toch? Oh, nee. Ja. Okay. Hij heeft het zo snel gevonden. Oh, nee. Dat is echt snel gedaan. Ja, maar nu moet ik Santino nog vinden. En Giel zat in een heel klein gleufje. Daar heb ik in ieder geval wel goed. Oké. Ja, dat zeker. Santino, zit jij ook in een klein gleufje, of niet? Nee, ik zit... Nee, totaal niet. Ik sta totaal in het open, Jesse. Waarom geloof ik dit niet helemaal? Ik loop nu achter je, letterlijk nu. Ben je nu achter me? Ja. Hoe zie jij hem niet lopen? Waar heb jij het over? Hier, ik sta letterlijk hier zo achter je. Hier beneden, hier zo. Kun jij Santino op dit moment niet zien? Ga maar nu trollen. Stoppen. Eens even kijken. Nee, Jesse, je kan me letterlijk nu zien. Je kon me letterlijk daar zien. Kon ik je letterlijk... Waarom is hier een raam kapot? Hallo? Hallo? Giel, help me even. Oké. Santino, ik weet ook niet meer. Mag ik één tip geven, Santino? Ja. Oké. Hij zit boven. Oh, wel? Ja. Giel, help me nou even. Nee. Niet helpen. Hoe moet ik je helpen dan? Nee. Ik heb hier een emerald voor je. Niet helpen. Dat is vals spelen. Nee. Ik doe helemaal niks. Ik ga echt slaan als je nu gaat helpen. Dat mag. Nee. Ik ga niet helpen. Oh, hallo, Santino. Hallo, Yassine. Waar ben je? Zie je mij of niet? Ja, ik kon je net nog zien, maar nu ben ik nog niet zo zeker of ik je kan zien. Oh nee. Ben ik dichtbij? Hallo, Santino. Waar is Santino nou? Santino. Ik ben helemaal nergens, hoor, Yassine. Ik heb oprecht geen idee. Giel zit even hier te springen. Je bent sowieso hier ergens, hè? Nee, ik zit ook hier te springen. Kijk, en hier. En hier. Santino, zit je dan hier? Ik heb echt geen idee waar je bent, hè? Ik heb je. Oké, Jesse, je hebt ons alle twee echt super snel gevonden trouwens. Laten we naar het volgende deel gaan. Oké, jongens, ik ben de allerlaatste die jullie moet gaan zoeken. Dus ik zou zeggen, shrink en ga verstoppen. Oké, niet kijken, Santino. Nee, ik ga niet kijken. Ik zie jullie zo. Ja, doei. Ik zit meteen heel goed verstopt. Oké, jongens, ze zijn zich dit duur aan het verstoppen. En ik weet van Jesse en Giel dat ze zich super goed kunnen verstoppen. En ik weet ook van mezelf dat ik niet heel erg goed ben in zoeken. Want ja, ik mis letterlijk iedereen over het hoofd. Maar ja, ik ben heel erg benieuwd. Het is een heel erg mooi gebied waar ze zich kunnen verstoppen. Heel erg goede camouflage. Dus hun kennen hebben ze best wel een goede spot gevonden. Oké, jongens, zijn jullie verstopt? Ja, zeker. Ik hoor het ook alweer. Jullie zitten sowieso bij elkaar. Dat is één ding wat zeker is. Nee. Ben je helemaal gek geworden? Ik hoor het alweer. Oké, ik ga eerst even hier al in de bosjes kijken, want er zitten best wel wat bloemen waar jullie je kunnen verstoppen. Nee, hoor, dat heb je helemaal verkeerd. Nee, dat geloof ik niet. Giel, ik denk dat jullie hier ergens in een bom zetten. Nou, ik denk het niet. Nee, denk je dat niet? Zetten we niet. Nee, weet je dit zeker? Ik zit sowieso niet zeker. Ik sta. Ik ruik ook. Ik kan jullie gewoon ruiken. Hallo? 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 Oké, ik denk dat jullie niet hallo. In de boot zitten. Zo gaan jullie nou ook weer niet. Beneden toe. Hallo? Hallo? Ja, je moet toch even beter gaan kijken hoor, Santino. Ja, ik zou even beter kijken als ik jou hoor. Toch even beter kijken. Hé, wacht. Jullie zitten nu echt helemaal te bespelen, joh. Nee, ik heb ook geen idee waar je bent, trouwens. Santino, het is helemaal niet zo moeilijk. We zitten gewoon verstopt en jij moet ons zoeken. Ja, dat begrijp ik, Giel. Maar ja, als het zo'n gebied is waar jullie zomaar kunnen verstoppen, dan kan ik het zo makkelijk vinden. Santino, hoe lang duurt het nog? Want ik moet straks nog even wat dingetjes doen. Dat begrijp ik, maar dan moet je gewoon zeggen waar je bent, Jesse. Oké, ik geef je een tip. Ja, oké. Ik zit in een hele kleine gleuf. Zit jij in een hele kleine gleuf? Maar waar zit dat dan? Oh mijn god, die zitten dan zo zwaar. Ja, ik zit zelfs heel diep.
Nee, wacht, maar zitten jullie bij water of zo dan? Ja, ik zit wel met water, ja. Ja, het is hier wel een beetje nat. Ik zit ook bij het water. Oké, dan ga ik bij het water zoeken. Maar ik denk niet dat jullie hier... Dit is een geur. Ik zit niet in het water. Oh, wacht. Spitters, petters, spaten. Lekker in het water. Wacht, zitten jullie in deze natte geur? Nee, sorry. Dit zit niet in wacht, kunnen jullie mij nu zien lopen? Ik weet het niet, maar ik kwam even uit mijn gleuf en ik keek je recht in je ogen aan. Dat meen je niet. Ja, daarom gilde ik zo. Wacht, kunnen jullie mij horen? Zo, hoor je ik kan je horen. Ja, ben ik nou zo mokerblind? Ja, je bent wel in de buurt, Santino. Santino, ik kan het gewoon niet meer aan. Echt, je is zo ontzettend warm al de hele tijd. Je bent echt jou. Wacht, ik heb hier een village. Misschien kan ik helpen. Je zit echt heel warm op dit moment. Giel, wat heb je nou weer gedaan dan? Hoe kan dat niet? Niet het huis slopen. Dat is zo zonde voor het huisje. Dat is zo zonde. Waar, maar ik zit wel ergens bij het huis. Je hoort Giel, waarom muziek. Praat jij nou weer zo raar? Hello? Dit hoor jij, Giel. Wat? Dit hoor jij. Tino. Dit hoor jij, Giel dus. Dit hoor jij. Ja. Oké, wacht. Dus dan zit jij hier sowieso. Wacht even. Nee hoor. Ik zou niet durven. Hallo, Giel! Hallo, Santino! Oké, maar ik heb jou nu gevonden, maar jij kan me best wel even helpen, toch? Ik kan jou best wel even helpen. Wacht, ik ga ook weer even groot worden en Jessie? Wacht even, waarom gaat die muziekbox af? Ik zit te klikken. Jessie? Misschien was ik dat wel. Waar is Jessie nou? Huh? Waar ben ik nou? Ik weet gewoon oprecht niet waar Jessie is, hè? Ik zit zo goed van stop. Oh nee, kun je een sip geven over waar je zit? Heb ik al gezegd, ik zit in een gleuf. Hij zit in een hele mooie warme gleuf. In een groot gapend gat. Hoezo dan weer warm? Wacht. Kun je dat nog een keer doen, Jessie? Jij bent best warm op dit moment. Wat moet ik doen? Wil je even die muziekbox even... Oké. Okay. Gedaan. Hallo! Nee! Oh, nee! Hier komen, Jessie! Nee! Jawel, waar ben je? Waar ben je nou weer dan? Daar ben je! Kom hier, Jessie! Jessie! Je lijkt net een rennende mier.